Maxima was er. Er werd een boom geplant op de plek waar een zwaar bewaakte gevangenis moet komen. De watersnoodramp werd herdacht. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. Met het planten van een boom op het terrein waar ooit de marinierskazerne had moeten komen, in Vlissingen, werd maandag nog maar eens bevestigd dat de vervanger voor die kazerne, een zwaar bewaakte gevangenis, er toch echt komt. Onder het goedkeurend oog van vertegenwoordigers van verschillende overheden ging de eerste boom de grond van het toekomstige stadslandgoed Nieuw-Werven in. Een openbare tuin voor Vlissingen en omstreken, met daarin het Justitieel Complex Vlissingen, JCV. Een zwaar bewaakte gevangenis met ingebouwde rechtbank. Het pronkstuk van Zeeland als zijnde de Law Delta, zo wordt gezegd. De boom staat ergens symbool voor. De eerste boom van de blauw-groene kraag rond het JCV. Ja, dat is de omlijsting waarbinnen het JCV moet gaan ontstaan eigenlijk. En die blauw-groene kraag, blauw water, groen bomen. De eerste boom van die kraag rond het JCV. Volgens SIPS staan alle seinen op groen als het gaat om de realisatie van het stadslandgoed en het justitieel complex. Je moet vooruit blijven kijken. En natuurlijk wat er gebeurd is, daar heb ik alle begrip voor. Maar wij kunnen niet anders en dat doen we ook. En die signalen zijn ook heel duidelijk. Naar voren kijken, het stadslandgoed met daarbinnen het JCV op termijn. Ja, zeker. Positief. Toerisme in Middelburg, het blijft een pijnpunt. Ondernemers willen zoveel mogelijk toeristen. Bewoners klagen over parkeerdrukte en opgekochte huizen. Dat bleek maandagavond opnieuw bij de presentatie van het beleidsplan toerisme met concrete maatregelen om drukte en overlast in te dammen. De presentatie van het beleidsplan trok inwoners en ondernemers. In het plan besluit Middelburg dat de stad moet inzetten op kwaliteitstoeristen die langer blijven, de betere restaurants bezoeken en belangstelling en respect hebben voor de Middelburgse geschiedenis en cultuur. Liever die dan meer dagjesmensen die maar een paar uur zijn en met hun auto door de stad cirkelen op zoek naar een schaarse parkeerplaats. Ariane Lafort legt uit wat er nu in het nieuwe beleidsplan staat. Dat geeft een serie concrete maatregelen die dit jaar al ingevoerd moeten gaan worden als de gemeenteraad ermee akkoord gaat. Er komt nu echt een rem op de B&B's, op nieuwe B&B's, bed and breakfasten in het centrum, maar zeker ook in woonwijken. Als je je huis toeristisch verhuurt, mag dat maar maximaal een half jaar per jaar. Verhuur je kamers, dan moet je als huiseigenaar in het pand blijven wonen. De gemeente is ook op zoek naar een grote nieuwe parkeerplaats aan de rand van het centrum. En wil ook, en dat doet een beetje denken aan Domburgse toestanden, parkeertarieven voor parkeerplaatsen in het centrum fors verhogen om die rondcirkelende dagjesmensen, om die te weren. Nou ja, je raadt het al, ondernemers gisteravond toch meteen op de kast, want die zeggen ja, weer die dagjesmensen nou niet, want die zijn toch ook heel belangrijk voor de inkomsten van de middenstand. De manier waarop dan we proberen die mensen maar buiten de deur te houden met hoge parkeertarieven, dat vind ik zelf niet zo sympathiek. Ik denk dat je meer moet kijken naar de mogelijkheden om mensen met transferia of met goede fietsvoorzieningen te zorgen dat die mobiliteitsvraagstukken worden opgelost. En niet om mensen weg te jagen met hoge parkeertarieven. Dat vond ik niet zo sympathiek. De gewone dagjesmensen vind ik een beetje denigrerend klinken en dan denk ik ook wel dat dat niet helemaal juist is. Er zijn hier heel veel vakantieparken om ons heen die niet specifiek in Middelburg zijn, maar wel rondom ons heen. En al die mensen gaan natuurlijk een dagje ook naar Middelburg en die moeten we zeker niet vergeten. Het punt met de dagjesmensen is, dat kwam ik uit de zaal wel terug, die geven relatief veel overlast, tenminste zo wordt het ervaren als het gaat om parkeren en verkeren. Fietsparkeren kwam een paar keer terug, zet overal maar de fiets neer. Maar goed, het is wel zo dat wij niet meer in gaan zetten op het nog meer aantrekken van dat type mensen. Om de doodeenvoudige reden, ze komen al naar Middelburg, dus we hoeven niet meer ons best voor te doen. Je merkte gisteravond dat toerisme, dat de inwoners van de binnenstad toch wel hoog zit. Eén bewoonster die vertelde van mijn halve straat is eigenlijk al verkocht voor toeristische verhuur. Ik mis echte buren met wie ik een praatje kan maken. Straks wordt het hier één groot Venetië, dat alle huizen eigenlijk alleen nog maar voor de toeristische verhuur zijn.
Daar werd tegen ingebracht dat Middelburg juist de toeristische overlast en drukte wil gaan spreiden naar het voor- en het naseizoen. Bijvoorbeeld door de stad interessanter te maken met een extra museum. Een museum over de geschiedenis van Middelburg bijvoorbeeld. Dat wordt nu gemist, wordt gezegd. En je kunt ook nieuwe evenementen naar Middelburg halen. Wethouder Schonens die zei, we hebben bijvoorbeeld in Zeeland hebben we het Zeeland Nazomerfestival. Waarom geen Zeeland Voorzomerfestival? Tegen een 37-jarige moeder uit Middelburg is dinsdag 7 maanden gevangenisstraf geëist, waarvan 4 maanden voorwaardelijk. Ze heeft 2 jaar geleden een zwaar ongeluk veroorzaakt op de N57, waarbij haar 4-jarige zoontje ernstig gewond raakte. Het kind lag weken in coma. De vrouw was ten tijde van het ongeluk onder invloed van cocaïne en alcohol. Zij en haar kind hadden geen gordel om. De 47-jarige vrouw uit Terneuzen, die jarenlang actief heeft meegewerkt aan het seksueel misbruik van haar 2 dochters en hun vriendinnen door haar partner, moet 14,5 jaar de gevangenis in. Dat is de uitspraak van het Hooggerechtshof in Den Bosch. De vrouw werd eerder door de Middelburgse rechtbank veroordeeld tot 10 jaar cel, maar ze ging tegen het vonnis in beroep. De verdachte had op ieder moment het misbruik kunnen en moeten stoppen. Ze heeft er echter jarenlang bewust en steeds opnieuw voor gekozen het misbruik in stand te laten en daaraan een actieve bijdrage te leveren. Dit alles om haar relatie met veilig te kunnen stellen en blijven stellen. De dochters van de vrouw werden tussen 2008 en 2019 veelvuldig misbruikt door hun stiefvader. In 2021 werd hij veroordeeld tot 8 jaar cel en TBS door de rechtbank in Middelburg. Ook hij was in hoger beroep gegaan tegen die straf, maar maakte afgelopen zomer een einde aan zijn leven in de gevangenis. Volgens het gerechtshof had het misbruik nooit kunnen plaatsvinden zonder hulp van de moeder en dus is een forse straf op zijn plaats. Ja, het Hof vindt de feiten toch zwaarder wegen dan de rechtbank ze gewogen heeft. En die bijzondere ernst brengt het Hof ertoe om een fors hogere straf op te leggen. De vrouw was vandaag niet aanwezig bij de uitspraak. Ze ziet zichzelf vooral als slachtoffer. Zo zou ze bang geweest zijn voor haar partner. Maar volgens het Hof zijn er genoeg bewijzen dat dat niet zo is. In het dossier bevinden zich duizenden WhatsApp-berichten tussen de verdachte en die een inkijkje geven in de aard en dynamiek van hun relatie. Verdachte had er alles voor over, zoals het aanmoedigen van seksueel misbruik met haar 2 dochters en andere minderjarige meisjes. Zo stuurt de verdachte naar hem dat hij seks mag hebben met jonge meisjes als hij de verdachte maar niet bedriegt met oudere meisjes of vrouwen. Ze mogen niet ouder zijn dan waren haar woorden, die toen nog minderjarig was. Het Hof rekent dit de verdachte bijzonder zwaar aan. Niet alleen omdat het misbruik van een ongekend intensieve aard, omvang, duur en frequentie was, maar juist ook omdat het haar beide dochters betrof en zij als moeder bij uitstek degene was die hen met alles wat in haar macht lag had kunnen en moeten beschermen. Zonder haar was dat misbruik niet mogelijk geweest en het Hof vindt dat zij een volwaardige rol heeft gespeeld. Een rol die juridisch dan als medepleger wordt aangemerkt. Ramona, een vriendinnetje van de dochters die ook werd misbruikt, was vandaag aanwezig bij de uitspraak. Wij zijn helemaal tevreden. Ze heeft meer gekregen dan wat ze daarvoor had, dus alleen maar beter. Kun je het nu een beetje afsluiten, denk je? Ja, nu dat het eindelijk klaar is wel. Kunnen we het een plekje geven. De zaak die in 2019 aan het rollen kwam, lijkt nu, 5 jaar later, definitief ten einde te komen. Wel kan de verdachte nog in cassatie gaan bij de Hoge Raad. Zeeuwse fans van het Koningshuis konden woensdag hun geluk niet op. Koningin Máxima kwam naar onze provincie. De koningin bezocht 2 sociale projecten die de leefbaarheid in de regio vergroten. Ze begon in Goes bij stichting Ieder Mooi, waar kwetsbare mensen of mensen met een kleine portemonnee gratis naar de kapper of nagelstilisten kunnen. Hoe vond u het, majesteit? Ja, heel mooi. Ja? Dus, Ieder Mooi is natuurlijk een geweldig werk. Hè. 600 mensen die vorig jaar echt de kans hebben gekregen om toch wel zich mooier te maken. Niet alleen maar van buiten, maar ook van binnen. Soms het is wel een drempel als je het niet zoveel hebt. En als je onzeker bent om toch wel vanuit je eigen sterkte te gaan. Dus dat maken ze mogelijk. Koningin Máxima ging ook nog naar Middelburg, naar de stichting Herstel Talent, die activiteiten organiseert voor mensen met psychische problemen. Beide stichtingen worden ondersteund door het Oranje Fonds, waar de koning en koningin beschermpaar van zijn. De Middelburgse oud-VVD-wethouder Chris Simons wordt wethouder in de gemeente Sluis.
Simons, die ook voor de VVD in de Tweede Kamer zat, treedt aan na een politieke crisis in de gemeente Sluis. Die ontstond nadat eerst de VVD en daarna de PvdA uit het college stapten. Met Simons blijft de VVD toch in het college. Het CDA neemt de plaats van de PvdA in. CDA-fractievoorzitter Patricia van der Vijver wordt wethouder namens haar partij. De watersnoodramp was in de nacht van woensdag op donderdag 71 jaar geleden. Dat werd op verschillende plaatsen in de provincie herdacht. De officiële herdenking was donderdag bij het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk. Wij gedenken vandaag hen die het slachtoffer werden van het water dat in grote hoeveelheden en met geweld over de doorgebroken dijken kwam. Door een combinatie van zware storm met hoogwater en springtij. Velen waren kansloos. Ik moet dan vooral denken aan hoe bang de kinderen moeten zijn geweest. Hoe angstig het is om het kolkende water te horen komen. Hoe eng het is om op het dak van een huis te wachten op hulp. Hoe koud het moet zijn geweest die nacht. En hoe het voor altijd het leven van deze kinderen heeft veranderd. Op deze basisschool in Nieuwerkerk werd de afgelopen weken veel aandacht besteed aan de watersnoodramp. De leerlingen schreven gedichten. Watersnoodramp, verschrikkelijk natuurlijk. Ik vind het niet leuk en ik vind het zuurlijk. En ik zei, dit mag nooit meer gebeuren, daarom sluiten we voor het water nu de deuren. Tijdens de lokale herdenking in Nieuwerkerk werden enkele van de gedichten voorgedragen. Mijn moeder riep mij en ik moest naar het dak komen. Ik weet niet meer hoe ik die nacht ben doorgekomen. Het doet pijn als ik aan die koude nacht terugdenk. Dat ik nog leef is een geschenk. De gemeente Ruimerswaal vroeg haar inwoners naar verhalen over de watersnoodramp. Huip Bauer uit Kruiningen reageerde op de oproep. Hij was 14 jaar toen het water kwam en weet nog precies hoe het was. Zaterdags, dat blijft me altijd nog bij. Ik bedoel, maar toen had je de veerhaven, de Kruiningen Parkpolder en het parkeerterrein stond toen al onder water. En dan was het laag water. En dus het water moest nog opkomen. En dan was het sprengtij. En ja, daar maakt niemand zijn eigen druk om. Het stormde en de dijken waren veel lager dan ze nu zijn. Daar maakt geen mens zijn eigen druk om. En dat kan ik nog niet begrijpen eigenlijk. En dat was 31 januari, Dat was 31 januari. En ja, de dijkwacht was er niet, telefoons waren er niet. Ik bedoel, maar dus, ja, dat ging allemaal gewoon maar door. Ja. En s'avonds ging iedereen rustig naar bed toe. En toen 's morgens om 1:04 zijn wij wakker gemaakt door de buurman. En hier was het, op nummer 65? Ja. En op een gegeven moment was ik buiten en ik hoorde het water. Ik zag het niet, want het was zo donker. En dat water dat was ook zo, het leek wel of het zwart was, dat water. Zo. Het was onnatuurlijk was het. Toen ging ik op mijn nukken zitten en toen voelde ik zo het water zo erdoor gaan. Ja, toen ben ik terug naar binnen gegaan en toen is de boel gaan draaien. Maar we waren met 9 man en mijn aanstaande zwager die was er ook bij, dus we waren met z'n 10. Dus toen hebben we daar gezeten, maar op een gegeven moment kwam het water zo hoog. En ik liep die trap maar in de houden. Nog zoveel treien, nog 5, nog 4 en op een duur kwam het op de zolder. Ja, toen zijn we naar de vliering gegaan. En dat water, dat bleef maar naar boven gaan. 70 centimeter zo stond het op de zolder. En toen bleef het stilstaan. Tussen 5 en 6 kunnen we zeggen dat het zo'n beetje was. Maar toen was het nog hartstikke donker. En toen hebben mijn vader en toen mijn aanstaande zwager, die hebben een stuk hout. Want er zaten geen dakramen in, er zaten op een donkere vliering. En toen hebben ze een gat in het dak geslagen. Toen hadden we licht, zullen we zeggen. En dan hadden we ook weer contact met de buren, want dat hadden er meer gedaan. En dan had je een beetje contact bij elkaar. Ja, dat was ook moeilijk, want het stormde en zo, dus zoveel contact had je niet. Ik weet niet meer precies hoe lang, maar daar hebben we nog al een tijdje gezeten. En toen ging het water zakken op een gegeven moment. En toen hebben we daar niet zo lang mee gezeten, want toen zijn ze van Ierseke gekomen met een grote roeiboot. Maar toen was het al ochtend? Toen was het al ochtend, toen was het al licht. En die mannen die waren met z'n tweeën en die zijn langs zij gekomen. En toen zijn we door het doucheraampje, hier door dat raampje, door de douche. Met z'n allen? Met z'n allen, dus zijn we allemaal in de boot gestapt.
toen keek ik zo de polder in. En daar stond daar een boerderij en naast die boerderij er stond een woning. Van de familie Samen woonde daar. En dat waren, ik meen dan 3 jongens waren en de vader en moeder, met die 5. Maar die woning stond er niet meer. Die was weggespoeld. En die mensen zijn allemaal verdronken. In het dorp Kruiningen verdronken 58 mensen. Van de familie Bauer heeft iedereen de watersnoodramp overleefd. Er is en blijft veel om te doen. Het slavernijmonument in Vlissingen. De gemeenteraad had voorlopig het laatste woord. Een meerderheid in de raad stemde tegen het plaatsen van het monument op de boulevard. Heel erg teleurgesteld en verbijsterd teleurgesteld eigenlijk. Dus ik snap het nog niet. Dus dat. Het slavernijmonument werd vorig jaar plotseling geplaatst, zonder vergunning, door Kitty Kotti Zeeland, waar Duindam de voorzitter van is. Het gebeurde een dag voor de herdenkingsdag van het afschaffen van de slavernij. Vorig jaar was het 150 jaar geleden dat de slavernij in Nederland werd afgeschaft. Het monument werd meteen beklad. Van de gemeente moest het weg en het vond onderdak in het museum in Vlissingen. De initiatiefnemers dienden vervolgens een voorstel in om het monument alsnog geplaatst te krijgen, maar dat haalde het dus niet. 17 van de 25 aanwezige raadsleden stemden tegen de plaatsing van het monument. De heer Dooms tegen. Zij vinden dat 1 slavernijmonument in Zeeland genoeg is. Bovendien vinden ze dat de gemeente niet op moet draaien voor de kosten van het onderhoud. De initiatiefnemers werd drammerig gedrag verweten omdat het monument zonder vergunning geplaatst werd. Angelique Duindram. Op zich vind ik dat geen verkeerde naam. Ik wil best wel doordrammen. Als dat betekent dat jij kennis gaat nemen over je eigen verleden. Want dat ik nu te maken heb met een gemeenteraad die haar eigen verleden eigenlijk niet kent en niet wil erkennen. Wauw. En we leven in 2024. Ik vind het verbijsterend. Het is verworpen, 17 stemmen tegen en 8 stemmen voor. Het is voor de lokale partij Vlissingen heel erg duidelijk. Hè? We zijn de 1 na grootste partij in Vlissingen, dus we hebben een redelijke achterban. Nou ja, en de meerderheid van die achterban die ziet dat niet zitten. Want die redeneren ook van ja, er staat al een monument in Middelburg. Er wordt veel aandacht aan besteed en waarschijnlijk nog meer in de toekomst in het museum. En er is natuurlijk veel geld gereserveerd in Den Haag om hier meer bekendheid aan te geven. Dus dat is eigenlijk de reden dat wij tegengestemd hebben. Voor mij, wat er nu gaat gebeuren, voor mij is dat ik meer gesterkt ben in mijn overtuiging. Dat ik door moet drammen om dit verleden onder de aandacht te houden, te brengen en te houden. En dit was Zeeland de Week. U bent weer helemaal op de hoogte. Fijne avond.